We zijn bij Kasteelweg. Waar staan we nu? We staan hier voor de Inaborg en de Inaborg is eigenlijk het centrum van een aantal zichtassen en lanen. Het is een tuinstijl gekopieerd uit Versailles, de Franse tijd. En men dacht wat ze in Frankrijk kunnen, kunnen we hier ook, in het klein. Dus eigenlijk zit een soort mini-Versailles wat betreft zichtassen, waterpartijen, paviljoentjes. En dat was eigenlijk allemaal voor de luxe, voor de hobby. Heel even, Inaborg, waar staat dat Dat is voor? een tweede naam van een echtgenote van de vroegere eigenaar. En dit is ongeveer in 1730 gebouwd. En dan ga je kijken van wie was toen eigenaar en hoe heette de vrouw des huizes. En die heeft ergens Ina in haar naam staan. Zullen we Ina een beetje nadoen dat we een kopje thee gaan drinken? Dat lijkt me heerlijk. Dankjewel. En moet ik met een pinkje omhoog drinken dan? Absoluut, Ja. absoluut. We moeten wel een beetje in de stijl blijven. Ja, en zo zie ik ook de zichtlijnen, hè? Want hier kijk ik het centrum van Arsen in feite. We kunnen hier een aantal zichtassen onderscheiden. We kijken daar de Koestraat Arsen in, dus we kunnen zien wat in het dorp gebeurt. Ja. We kunnen rechtuit naar het zuiden kijken. Dan zien we de burgemeester van Venlo in een koetsje aankomen. Ja. En we kunnen kijken, hier was een zichtas richting Doolhof. Dus we kunnen hier drie kanten uitkijken onder het genot van een kopje thee. Ja. Want het was natuurlijk toch pure luxe. Hè? Ik bedoel, je hoefde niet te werken. Je verveelde je misschien een beetje. En dan zei je op zo'n dag als vandaag, och, laat eens kijken of de narcissen bloeien. En we gaan een kopje thee drinken. En ik denk zelfs dat ze personeel hadden wat hier thee klaarzet. Hè? Dat je het hoefde niet mee te nemen. Dus je had het niet zelf hoeven in te schenken dan in feite? Misschien dat ook nog niet eens. Ik begrijp dat er ooit maar heel weinig over was van dit gebouw. Van dit gebouwtje resten in 1950, 55 nog de muren en een lekkend dak. Ja, na de oorlog waren er wel andere prioriteiten wat je moest herstellen. Dus eigenlijk is dit in de loop der decennia, zijn hier bijvoorbeeld, is het verder ingestort. Hebben mensen uit de omgeving hebben hier gedacht, hé, daar zitten mooie stenen in dit gebouwtje, die kunnen we gebruiken, hergebruiken. En zo is eigenlijk wat er nog stond na de oorlog is verder gedecimeerd zou je kunnen zeggen. Of vervallen tot uiteindelijk in de jaren 90 nog maar één muur restte. Dat stukje muur stond er nog. Ja. En de rest was ook onbekend dat eigenlijk die Inaborg en de laan er naartoe en de grachtjes dat eigenlijk een wezenlijk onderdeel was van die totale tuinaanleg uit 1730. Ja, en toen het besef er wel was, toen is ook besloten om dit weer helemaal op te trekken, zeg maar. Ja, met ondersteuning van de gemeente Artsenvelde hebben we een plan kunnen maken en uiteindelijk ook kunnen realiseren. Ja, eigenlijk de volledige herbouw van de Inaborg, maar ook herstel weer van het landschap. Dus de zichtassen, de grachtjes. En dat was eigenlijk mogelijk omdat de gemeente Artsenvelde ging fuseren met Venlo. En toen zeiden ze van we moeten nog wel een aandenken hebben aan het bestaan van de gemeente Artsen. En toen hebben ze eigenlijk dit project gekozen om te realiseren.